Welkom allemaal bij Venray Beweegt, Venray Danst. In deze tijd is het natuurlijk extra belangrijk dat we allemaal fit blijven. En daarom gaan wij dat doen in samenwerking met Jansen Dansen en Sporten, met onszelf, Danshuis Venray, met Venray Beweegt en Perla Maas TV. Wij gaan filmpjes posten voor kinderen, jeugd en volwassenen. Schuif alles aan de kant en doe lekker met ons mee. Fantastisch dat jullie er allemaal weer zijn. We gaan weer beginnen. Daar gaan we weer. Doe maar mee. Til de knieën goed op. We gaan een V-stap maken. Open, open, dicht, dicht. Open, open, dicht. Sneller. Wissel om, ander been. Open, open, dicht. Gebruik je ruimte. Breed en smal. Oké, let op. We springen open en we boksen. Open en box. Box. Beetje sneller. En marcheer. We gaan van zij naar zij met een klein sprongetje. Opzij, tik achter. Komen de armen mee. Zij, op. Zij, op. En marcheer. We gaan vanaf het begin. De V-stap. Komt-ie. Andere kant. Open, open, dicht. We gaan open boksen. Heel goed. En een sprongetje opzij. Komt-ie. Worden we al warm? Nou, let op. Gaan we nog een beetje springen. Je gaat open, dicht. Kom op. En die armen die gaan mee. Lang in. Ga door. Nog 4, 3, 2 en joggen op je plek. Nou, vanaf het begin. In een V-stap. Ander been. Heel goed. En we boksen. En marcheer. Sprongetje opzij. Vliegen. En de laatste, jumping jack. Vier, nog 3, nog 2. En joggen op je plek. Netjes. Heel goed. En loop even rustig uit. Nou, we gaan een volgende oefening doen voor onze armspieren. Span je armen opzij. Maar
de spierballen. We gaan van zij naar zij. En dan mag je met je elleboog even je heup aantikken. Voor en zij. Ellebogen wijzen op. En span die armen, hè. Een rondje. En terug. Rond open. En terug. En rol af. En zij. En we gaan draaien. Terug uit. Span die armen. Nou, deze voel je echt aan je armen. Span ze door. En nog een keer heen. En terug uit. En even adem. Schud even los. Nog eens. En. Zijn je armen nog gespannen? In en uit. Hou je navel goed in. Hou je rug lang. En een rondje. In. Hier kun je even uitrusten, hè. Adem door. Los. En uit. Span die armen. Gaan we draaien. Flink draaien. Kom op. En terug uit. En heen. Hou vol. En terug. En ontspan even. Span je arm opzij. En nog een keer opzij. Heel goed, voor en achter. Hou vol. Blijf goed spannen. Netjes. En draai rond, overhoog. In. Uit, het is de laatste serie. Uit, we zijn er bijna. Uit. En flink draaien. Kom op. Laatste keer. Terug uit. En we blijven lachen. En heen. En terug. En schud even los. Schud ze los. En kom op. En strek je even goed uit. En open zij. En los met je benen, los met je armen. Draai je schouders. Even lekker ontspannen. Terug uit. Ook over achter. Til ze helemaal op. En omlaag. En til ze helemaal op in je oren. En schud los. Dat was de warming-up. Drink even tussendoor een slokje. Dan gaan we liggen op de grond voor de volgende oefening. De buikspieren. Oké. Strek één been vooruit. Andere knie til je op. Gaan we wisselen van benen. En je knie gaat naar je neus toe. En je strekt je ander been net boven de grond uit. Hoe dichter je voet bij de grond is, hoe zwaarder de oefening. Vind je hem nou super zwaar, dan kun je ook je voet neerleggen op de grond. De laatste twee. En buig allebei je benen. Kom liggen. Strek je armen over de grond voor je uit.
Gaan we er nog één doen voor de buik. Kom omhoog met je hoofd, je schouders. Hou vast. Rol af. Hoofd. Schouders. Hou vast. Rol af. Op. Even houden. Rol af. Goed. En hoofd. Schouders. Je navel probeer je echt in te houden. En rol af. Op. Nog een stukje hoger. En de rust. Op. De laatste. Op. En rol af. Kom liggen op je ellebogen. Gaan we nog een keer met de knie om en om in. In. Wissel. Strek je benen helemaal lang uit. Houd je rust in je schouders. En als het goed is, voel je dan de buikspieren. Die moeten flink werken. Buig je allebei je knieën. Hoofd, schouders. Rol af. Hoofd, schouders. Rol af. Op. Adem goed door. En de laatste. Hoofd, schouders. En rol af. Kom rustig zitten. Voetzolen tegen elkaar. Goed op je zitbotjes zitten. Pak je enkels vast. En je knieën bewegen op en neer. Die veren. En we lopen naar voren. En ontspan je hoofd. Hang eventjes uit. En rol op. Sluit je knieën. Strek je benen naar voren. Kom zitten op de zitbotjes. Armen gaan omhoog. En rek je uit naar voren. Voel die stretch aan de achterkant van je benen. Netjes en rol op. Omhoog. Oké, heel goed. Dat was die alweer voor vandaag. Mocht je die oefeningen nou nog een keertje willen doen deze week, kijk dan op YouTube. Er staat een linkje waarbij je de oefeningen gewoon net zo vaak kunt doen als dat je wilt. Tot de volgende keer.